on va y aller visiter l'île aux aigrettes. Het puntje rechts van het eiland, het erosie-effect. Dat hangt over ofzo. So during mating season, the male has the bright red head and the female is green. And after mating season, he will turn green like the female one. It's Coral Island and it is about 3 to 4 degrees more hotter. We zijn weg, mannen. Er komt een andere groep aan met een bioloog. Aan de voet van dat kleine stokje. Ja, ja, ik heb hem. Ah, je hebt hem. Hij zit er aan het zoeken. Hij is echt aan het topwarmen. Hij plakt je zoveel mogelijk af om zoveel mogelijk oppervlakte van de huid aan de zon bloot te stellen om op temperatuur te komen om te kunnen gaan eten. The Telfer's kink disappeared completely on Mauritius due to rat deforestation. So luckily the Telfer's kink he survived on Round Island. Here on Île aux Aigrettes there is only 450 Telfer's kink. They are free, they are not dangerous, not poisonous, but they have good camouflage. His job is to eradicate the mice. Help us in the dispersal of seed and doing pollination for us. Dat is de voorouder die uitgestorven is. De voorouder van de telfer. Maar bovenop zijn rug zit een ornata. Zit in naar boven om te kruipen. Kan iedereen hem goed zien? Ja. Wauw, magnifiek, ziet hij kijken. Prachtig. Oh, ik heb iets. Oh, ik heb een sigaretten vergeten. Die de lens van zijn ogen kruist met zijn tong. Je moet ook kijken naar de blauwe cirkel rond de ogen. So it's called the Felzuma ornata, and the Felzuma ornata is a good pollinator here. Stop eens met je pul als je wilt, want het is juist eenmaal beneden die beweging. In de vork van de ik zal gewoon het wijzen. Ze zijn aan het spelen met die staart. Dat zijn ornata, hè? Je le reconnais au dessin sur la tête, les deux lignes blanches qui descendent latéral. Dat is doodgewoon die Calotes versicolor dat we een paar keer gezien hebben, onder meer aan de Carrefour. Dus dat hoort hier niet thuis. Ik zeg, waarom staat hij? Nou, dat kunnen ze niet vangen, zei hij. Dat noemen ze hier de chameleon. Plezant. Mooi, hè? Fantastisch, hè? Hey, dat is ongelooflijk. Ja. Val dan. De schildpad. Nursery. Opvangcentrum. Just take the babies. Put them in the nursery and wait for them to have 5 to 7 years. They become enough big to be released in the wild. Kijk, die komt helemaal recht. Waar heb ik dat nog gezien? Prachtig, hè? Wow, fantastisch. They found their food all around the island, but they don't eat plants with red vein. En je gaat die fase voorbij, kan hier de schildpad niet meer aan. En dan kan hem verkleuren en voortgroeien. So this one is a female tortoise of about 60 years old. And the shell is different, a round shell, and the male one is 3 times bigger. Je moet de nek niet aaien voor ze laten rechtstaan, want de wijfjes zijn schuw. Dus die gaan eerder hun kop intrekken. Onkruid dat door de schildpadden wordt kort gehouden. It's Coral Island, so there is artificial nest. They can lay 15 to 25 eggs. Only one breeding per year. Au début, on devait commencer tout par des graines parce qu'on n'avait pas une régénération naturelle.
ici, il y a un peu de graines de plantes. Ici, c'est les graines de bois de bain, le fameux bois de bain. Ça, ce sont les graines. Oui. Du blanc. Oui. C'est un fruit qui est mangeable et le fruit de Dieu. Parce que ça a un goût très délicieux. On l'appelle le Jospiros, le fruit de Dieu. Yeah. So in some minutes we are going to the ebony forest. In Mauritius there were only 12 species, but due to deforestation that it has made, we lose one species. What's that? And one species which is growing very well here, which is called the Jesperos egritarum. And they were cutting ebony only for the middle part, selling it and get gold with it, because before the petrol, ebony was known as black gold. The pink pigeon is one of the endemic birds of Mauritius that was critically endangered. One population on Île aux Aigrettes. When men landed Mauritius in 1598, the Dutch, they were very lucky to find the dodo. He disappeared because of rat was eating his eggs. Yeah, both two males. All of you can see the Mauritius body taking a bath. So we don't have natural sources of water here. So they need to put water in four places for the tortoises and for the bird.